Regelmatig hoor je het gezeik dat er weer eens natuurfilms zijn uitgelekt. Mijn standpunt is, onrechtmatige publicatie, ik ga er niet eens naar kijken en ik wil dat de daders goed gestraft worden. Op internet gaan mensen echter volledig los op het slachtoffer. Het is weerzinwekkend om te zien dat grote groepen mensen zich zo makkelijk verlagen tot ordinair pestgedrag. Het is dehumaniserend en gaat tegen alle grondrechten in. Zonder toestemming seksvideo's publiceren en iemand ermee helemaal kapot maken. Toch is de meest gehoorde opmerking dat het slachtoffer dom is. Had je maar niet jezelf moeten laten filmen. Misselijk word ik daarvan. Het is precies dezelfde opmerking als zeggen, had je maar niet op straat moeten lopen. Logisch dat je dan verkracht wordt. Had je maar naar je pestkoppen moeten luisteren, dan werd je ook niet mishandeld. Had je maar niet je eigen mening moeten geven. Natuurlijk word je dan vervolgd en vermoord. Typisch het gedrag van pestkoppen, roepen dat je het zelf hebt uitgelokt. Hetzelfde gebeurt ook bij pestgedrag op scholen. Valselijke informatie verspreiden en iemand zo vies en smerig maken dat iedereen gaat denken dat het slachtoffer het verdiend heeft. Onzin, het slachtoffer doet niks illegaals. Het zijn juist de pestkoppen die zijn vrijheid geweld aandoen. Veel mensen begrijpen blijkbaar het concept van vrijheid niet. Vrijheid betekent dat je alles mag doen wat binnen de wet valt en een ander geen schade toebrengt. Twee volwassen mensen mogen in hun eigen huis, in de privésfeer, op alle mogelijke manieren seks hebben. Ook als je dat zelf vies vindt. Binnenshuis filmen is legaal, dat mag. Publicatie zonder toestemming is illegaal, smaad en pesten. Dat mag dus niet. Simpel. Al die pestkoppen draaien het volledig om. Zij rechtvaardigen hun illegale pestgedrag door te roepen dat juist legaal gedrag moet stoppen. Als jij niet filmt, dan kan er niks verspreid worden. Als jij niet buiten loopt, dan kan je niet verkracht worden. Dat is de wereld op zijn kop. Je kan geen illegaal gedrag goed praten door een ander legaal gedrag kwalijk te nemen. Privacy moet beschermd worden. Zonder privacy moet je altijd bang zijn dat een ander die informatie misbruikt en dan heb je geen vrijheid meer. Pestkoppen nemen niet alleen je vrijheid en waardigheid af, maar ook alles wat jou tot mens maakt. En de hele omgeving pest lekker mee. Uitlachen, schelden, vervelende reacties plaatsen, plaatjes bewerken en zelfs liedjes maken. Geen genade, je bent geen mens meer en mag dus kapot. En maak je maar geen illusies. Die pestkoppen zijn dezelfde mensen die op school kinderen tot zelfmoord drijven. En als ze volwassen worden, dan wordt het niet veel beter. Ik vind dit echt heel erg. Het morele kompas en het geweten blijkt bij de meeste mensen niet te werken. Erg gevaarlijk, want ze zijn daarom niet in staat de schadelijkheid van hun handelen in te zien. De enige reden die ze aangeven waarom de beelden nooit online hadden mogen komen, is omdat zij het vies vinden. Niet omdat de slachtoffer een mens is. Niet omdat de grondrechten worden geschonden. Niet omdat ieder mens een menswaardig bestaan verdient. Niet omdat de slachtoffer nooit meer kan werken en nooit meer normaal met andere mensen kan omgaan. Niet omdat ze het slachtoffer daarmee volledig kapot maken, maar vanwege hun egoïstische eigenbelang. Als ze zelf worden gepakt, dan schreeuwen ze wel moord en brand over mensenrechten. Besef dat je iemands leven totaal verwoest als je meewerkt aan de verspreiding van de seksvideo's of negatieve reacties plaatst. Je bent als pestkop na 10 seconden uitgelachen. Het slachtoffer heeft levenslang. Elke keer als zij het internet opgaat, elke keer als zij naar de bakker gaat, elke keer als zij überhaupt met andere mensen in contact komt, wordt zij er weer mee geconfronteerd voor de rest van haar leven. Dan hebben mensen nog het lef om hun pestgedrag goed te praten door te roepen dat de ander raar doet. Besef één ding goed, het kan jou ook overkomen. We hebben allemaal seksvideo's of dingen waar we ons voor schamen. Informatie die klaar ligt om misbruikt te worden. Wat zeg je? Jij niet? Het gaat jou niet overkomen? Hoe weet je zeker dat je huisgenoten je niet filmen als je onder de douche staat? Hoe weet je zeker dat jouw vrijpartij bij een ander niet wordt opgenomen? Hoe weet je zeker dat er over jou geen schadelijke informatie te vinden is? Het smerige is, dat weet je niet. Over 30 jaar kan het opeens opduiken. En natuurlijk precies op het moment dat je in een kwetsbare positie zit. Wil je echt in een samenleving leven waarin het slechts een kwestie is van geluk of je gepakt wordt? Waarin je afstand moet doen van je rechten omdat een ander het raar vindt? Waarin je continu op eieren moet lopen uit angst? Pesten gebeurt helaas niet alleen door mensen die zichtbaar verslagen randdebielen zijn. Alles en iedereen doet mee. Grote delen van de bevolking, kinderen en volwassenen, hoogopgeleiden en professionals. Websites als Geen Stijl hebben een miljoenenpubliek en weten dat verspreiden van naaktvideo's illegaal, schadelijk en strafbaar is. Maar ze hebben lak aan de wet omdat ze hun geld verdienen door over lijken te gaan. Slachtoffers geven aan dat de politie het niet serieus neemt. Gaat krachtig optreden, meteen die zooi van het internet halen, de dader straffen? Wel nee, ze lachen je gewoon uit. Eén keertje ruzie krijgen met iemand kan dus al genoeg zijn om je leven voorgoed te verpesten. Ik vind het erg eng om in een samenleving te leven waar de kritiek zich richt op legaal gedrag in plaats van de smaad en het pestgedrag. Waar mensen alleen nog maar kunnen genieten als ze een ander kapot maken. Waar grote groepen mensen elkaar lopen te pesten en het goed praten. Waar de journalisten alles kunnen maken. Waar de politiek wegkijkt en grondrechten worden geschonden. Gebruik het gezond verstand mensen. Privé is privé. Daar hoef je geen moreel oordeel over te hebben. Zeker niet openbaar. Wat relevant is, is dat pesten levens verwoest en dat we daar een oplossing voor moeten vinden. De daders moeten gestraft worden. Ik hoop dat mensen ooit wijzer worden.